Karel, Eleni in Raul se takole zabavajo z igranjem igrice v njihovi ulici. Gremo spel. Kijk, deze is springen, deze is vliegen. Otroci v soseski igrico, v kateri se vesoljci bojujejo drug proti drugemu, obožujejo. Het is vooral cool omdat je daar dan niet hoeft te betalen, want in zo'n Lunapark is dat dan vaak dat je dan voor een spelletje moet betalen. En hier is dat gratis en je kunt daar zoveel op spelen als je wilt. Ik vind dat eigenlijk heel cool, want je ziet dat niet zo rap ergens. Dat is de eerste keer dat ik dat heb gezien, dus ja, ik vind dat eigenlijk wel heel cool. Igralno palico je na okna svoje stavbe namestil belgijski razvijalec igric. Ik maak heel graag spelletjes, maar spelletjes moeten natuurlijk ook gespeeld worden. Dus daarom dacht ik dat het leuk zou zijn dat ik het spelletje op straat zou zetten en dat de voorbijgangers het spelletje kunnen spelen. A okno pred njegovo hišo je edino mesto, kjer se lahko igra to igrico. Zato mora, kdor jo želi igrati, obiskati prav to ulico.